Welkom, als altijd, bij het programma Gewest Friesland. Dat is er sneurt jongens om je te litten wat er zal iets badden op het programma van gewest tot gewest. En dan litten wij al in de Frieske reportages en dan kan je neigen dat er honderden en honderden reportages in al die jaren maken binnen. Toch allerlei redacteuren die het in hun eigen regio roes zeggen en dan de meest prachtige dingen maken. De man in Friesland weer Johan van der Zee. En dus zitten we bij hem aan de keukentafel om eens te vertellen wat er in Johan 74 maken had over de Frieslandpost. Ja. Dat weer. Volgens mij weer het eerst een provinciaal blad. Ja, dat is nog. Ja. Ja, nee, maar van de provincie. Tot de provincie stiepen. En dat waar op een bepaald moment oernom toch een commerciële man. Ja, Geert Cuperus. Ja. En die had mij nog wat om mijn kop gezeurd van, kist net een keer wat, want oors komt het net goed. En maar dat is dwam. Televisiemeidje, maar hij is heel lang vanuit. Televisiemeidje over een tijdschrift, dat is hartstikke moeilijk. Ja, en dan komt ze in de redactievergadering en daar zit dan Pieter Terpstra en nog wat man. Ja. Ben je er net zo kapot van, van zo'n Nee, reportage? ik zie dat ik naar de chef en denk van, ja, waarom moest ik dat doen in de fjouwersandig witte eigenlijk? Ik wist maar het blad bestaat nog. Ja, het blad bestaat nog. Dat vind ik een wonder. Ja, nee. En Geert Cuperus is al lang voort, maar er gaat een heel soort, maar het komt oorspronkelijk van het hiertoe oors, maar doe hier de provincie een soort blad. DIF. Juist. Ja. En daar is de Frieslandpost uit voortkomen. Oké, en dan kom je in Johan 74 bij Geert Cuperus op redactie. We hebben 7 nummers uitgegeven, we zijn met de 8e bezig. Dus het is nog maar jong. Je kan nou echt niet gaan zeggen van nou, dit heb ik bereikt. Ik heb nog niks bereikt. Ik ben met iets begonnen en dat probeer ik nu uit te bouwen. Het eigenlijke werk komt nu pas. Wat is dat dan? Nou, zorgen dat het blad er blijft. Kijk, het is niet zo moeilijk om een blad uit te geven. Het is voor iedereen in heel Nederland. Die kan wel iets beginnen als hij echt een karakter heeft en als hij er zich voor inzet, dan kan hij wel wat beginnen, een winkeltje of wat dan ook. Dat geld dat is wel aan te komen, of je hebt het misschien. En dan staat het winkeltje of dat blad staat er. En dan moet je dus zorgen dat hij er blijft. En dat is het moeilijkste. Om medewerkers te vinden die willen schrijven, het is niet moeilijk, die willen het allemaal, die vinden het leuk. Om een fotograaf die foto's wil maken, ook niet een drukker wil het wel drukken. Maar je moet zorgen dat die mensen het ook iedere maand blijven kopen. Ja, hier is wat te kleurrijk, de tekst. Ik vind het persoonlijk wat kermzak. Dat is wat anders. Te veel kleuren in die letters zelf. Het is zeer goed uitgekomen wat dat dier aangaf. Want het dier was een hele fale, kon jongen niks aan doen, omdat het slecht weer was. Maar hij is heel goed uitgekomen, vind ik. Hè, Peter? Ja, die lied op zich is wel... Ja, en dat bedoel ik. Alleen die tekst hier... Dat complimentje van de drukkerij, dat kan nooit niet naar bed hebben, ja, misschien. En hoe is de verhouding tussen de redactie en de uitgever? Heb jij wat te zeggen over wat in het blad komt te staan? Nou, ik vind dat iedereen heeft zijn eigen terrein waar hij vakkundig op is. Wil ik niet direct zeggen dat ik vakkundig ben, maar ik probeer dus de advertentiezaken en de commerciële zaken een beetje in handen te houden. Maar de journalisten, de redacteuren, ja, die hebben verstand van het journalistenvak. Dat heb ik niet. Heel klein beetje misschien omdat ik ermee bezig ben, maar ik bemoei me er wel mee. Maar uiteindelijke beslissing is voor de redactie natuurlijk. Dat kan een uitgever niet doen, dat kan hij wel willen, maar het is een onmogelijke zaak. En ik ga Johan al vragen om daar een dia van de muitje voor het omslag. Ja. Ik weet niet of er een keuze gemaakt is uit die dia's. Nou, ik heb hier nog 3 voor me liggen en daar is eigenlijk een moeilijkheid mee. Eentje die vind ik persoonlijk erg mooi en daar moeten jullie maar bekijken, maar ik denk niet dat ik hem hou. Nee, qua formaat, hij is te breed. De formule die we nastreven is toch wel om een fris en levendig blad te brengen waarin dingen staan die voor de mensen nog een beetje nieuw zijn.
die niet te veel herkauwen wat er alles eerder gepubliceerd is. En het succes, dacht ik, is ook vooral te danken aan een redactievergadering als deze, die ik bij die andere bladen nooit in deze levendige en gevarieerde vorm gekend heb. Bent u als redactie onafhankelijk van de uitgever? De uitgever die bepaalt mee wat in het blad komt alleen via de weg van suggestie. Hij woont, en dat is, dacht ik wel goed, omdat hij zelf vaak ook aardige ideeën heeft, de redactievergadering bij. Maar de eindredacteur, zowel als de medewerkers, zijn volkomen onafhankelijk in wat ze schrijven. Wanneer hij tegen een van ons zou zeggen, jongen, dat moet er niet in, maar dit wil ik er wel in, dan zouden we allemaal zo hier zitten, stuk voor stuk zeggen, nou, dan doe je het zelf maar. Probeer je ook invloed uit te oefenen hoe dat blad eruit ziet, wat de mensen erin moeten schrijven? Ja, kijk, Friesland Post, dat is een kind van me. Hè? En ik wil zorgen dat het er blijft. En de redactie moet natuurlijk geen dingen gaan doen waarvan ik verwacht dat dan het blad commercieel niet meer blijft draaien. Maar dat wil dan niet zeggen van jij moet dat doen en jij moet dat doen. Het is niet, we gaan het in onderling overleg gaan we het doen. En de redactie, die begrijpt dat ook. Ja, ze weten hoe moeilijk het is om in Friesland zo'n blad uit te geven. Ze zeggen, nou oké, wij gaan er mee helpen. Als jij zegt dat het zo en zo moet, dan houden wij er rekening mee. Dus het moet natuurlijk wel een vrije redactie blijven. Maar ze houden er rekening mee dat het commercieel moet draaien. Een klein fotootje erbij om die pagina een beetje op de vrolijk een beetje frisser te maken. Deze pagina komt naast die fotopagina. Waar is die? Die ligt hieronder. Dat is pagina 12. Ja. Met die foto's van de hondententoonstelling. In Leeuwarden? In Leeuwarden. Die foto's die liggen hier. Ik had gedacht van deze foto's. Dat zijn er totaal 8 foto's die ik er heb uitgezocht. Heb je die uitgezocht? Die heb ik uit dit totaal... Hoef je nu niet meer te doen? Nee, dat is gebeurd. Ik geloof wel dat dat de betere foto's zijn. Nou, eens even kijken. En die schots en scheef zit een beetje schots en scheef geplaatst om een beetje vrolijkheid op die pagina te brengen. Tekstje moet het verder afmaken. Ja, dan heb je naast die fotopagina een tekstpagina. Naast deze fotopagina en tekstpagina. Ja, dat is goed, want anders dan krijg je te veel foto's op één pagina. Het is wel goed dat de mensen ernaast iets hebben om te lezen. Hier bij die fotopagina staat ook niet veel tekst. Nou, dat moet ook niet te veel tekst. Nee, dat zijn korte shots en de mensen die willen toch een hoop foto's zien. Dat maakt het blad wel gezellig. Ja. En Pieter Terpstra heeft de teksten erbij gezet. Ja. En de foto's zijn genummerd. Allemaal genummerd en die komen dan weer terug hier met die teksten. Ik beschouw mezelf als een leek, journalistiek. En nu is het, vind ik, dat ik zo'n beetje dezelfde smaak heb als de gemiddelde Nederlander. En Fries kan ik niet direct zeggen, omdat ik niet op en top een Fries ben. Maar ik heb diezelfde redactie, die dus helemaal bekend is hier in Friesland. Die moeten weten wat de mensen hier willen. En daar gaan we vanuit. Nou, het artikel van de sensitivity training, dat is wel goed. Maar over het algemeen heb ik veel reacties gehoord dat dit nummer nogal saai was. Of saai. We moeten niet te algemeen gaan worden. We moeten niet verhaaltjes gaan vertellen. We moeten ook echt dingen gaan zeggen en gaan schrijven die wat opvallen. Die de mensen nog niet kennen, het allemaal goed gaan belichten. Een verhaaltje van van mensen die pas zijn komen wonen van een restaurant. Dat is wel leuk. Dat hebben we gedaan. Het valt ook wel allemaal op. Maar het moet niet de overhand krijgen. En dat is dus een reactie die ik wel van het laatste nummer heb gehoord. Loop je klakkeloos achter de smaak van het publiek aan? Nee, je moet natuurlijk wel een beetje het publiek gaan vormen. Je gaat natuurlijk niet zeggen van nou, we doen maar precies wat het publiek wil. Maar je moet er wel rekening mee houden om het dus commercieel te houden, om het blad op de markt te houden. Maar daarvoor ga je natuurlijk wel zeggen van je hebt je eigen mening. Dat heb je met iedere redacteur die zegt van nou, ik bekijk het zo. Daarvoor moet je het natuurlijk ook een beetje gemakkelijk opnemen. Want als een redacteur iets schrijft over Friesland, dan is dat meestal de mening van één man. Je hebt gezegd dat je leek bent. Maar er is natuurlijk wel een terrein wat je wel kunt. Want anders kun je het niet voor elkaar krijgen dat het blad nog steeds loopt na 7 afleveringen. Wat is dat dan? Ja, dan begin ik over mezelf te praten. En aan de ene kant wil ik dat wel, maar het is natuurlijk erg moeilijk. Ze zeggen dat ik goed kan praten.
En ik vind dus dat is niet zo. Ja, misschien kan ik wel makkelijk praten, maar je kan iets niet verkopen, hè? Niet iets erdoor drukken. Ik heb op het ogenblik een blad. En het is voor een heleboel mensen interessant. Voor abonnees is het interessant. Voor adverteerders is het interessant. Als het niet interessant is, dan kan je nog zo mooi praten, maar dan doen ze het toch niet, dan hou je het niet vol. Ik geloof dat ik doe mijn werk. Ik probeer het financieel rond te draaien. Door middel van acties om abonnees te krijgen. Door middel van adverteerders die ik een mooie plaats geef in dit blad. Dat ze ook reacties krijgen. Prachtig, hoor, die koppen die dan dwalen binnen om een heel lang praten over hoe je zo'n blad maakt. Ja, natuurlijk maar een paar stikken in zo'n mannelijks blad. Ja. Maar dit moet er 4 van tevoren maken worden. Hè. Je moet eigenlijk in december al de artikels maken hoe het koetjes zien die maaien komen op die manier. En Pieter Terpstra had ik nog het weten dat hij bij ja, en die spelen echt bij dat dief een vrij grote rol. Ja. In die periode winnen 2 wichtige freelance journalisten in Friesland. Dat wie Pieter Terpstra en dat wie Bas den Oudsen. En toen van gewest tot gewest begon, toen kwam er echt bij de NTS een brief van deze 2 mannen. Okay. Dat ze er wel rekening mee houden moesten dat het meeste ding bij haar wij kwam. Dus die had ook min of meer solliciteerd als... je moet die Johan van der Zee net doornemen. Ik weet het doen al lang. Hè. En toen is Bas, die had later reportages voor regiovisie gemaakt. Van de AVRO. Maar die is letterlijk in Smellingeland. In Smellingeland. Ja. Maar die hield altijd druk. Hier Pieter Terpstra is altijd druk, want die weer boekjes aan het schreeuwen van Havank. En dit koert er al even... Dit koert er dan wel bij. Ja, die stapelen zich op de oerelmijwerkers van Wien. Ik zeg, Leo Dijkstra zit er rond tafel. En Johan Witteveen. En de oren koer ik net goed. Ik zei net eens dat Leo Dijkstra en Johan Witteveen zie je. Ik zit er dan een keer naar Sjen, maar dat klapt dan wel goed. Wij gaan naar het Visserijmuseum op Skilge. Ja. Maar je bent in die reportage ben je hem verstrikt trekken in 1998 dat het meer gaat over fiskers wat die nou doen. Die het vroeger dan visken en die het nou oren dingen doen. Ja. Maar die hem dat bewust? Nee, ik denk dat het in de rin van het maaizien gebeurde. Dat is net helemaal wist van, welke kant maakt dit nou uit? Nee. En er binnen altijd Oosterbliet als Hessel Wigman. Wiegman. Ja. Hessel Wiegman, die nodig les, die het echt weer in het nijs is, omdat er een ruzie had met Pieter Buren. Ja. Maar Hessel is altijd zo'n man, des graag kaams, want die hier altijd een goed verhaal. Ja. En de historie van, vroeger jaaiden ze op zeehonden. En nu beschermen ze op allemaal. Beschermen ze. Nou, het had wel vertuten niet in, maar dat in de reportage uit 1998 staat die maken waar. In het boek Terschelling en de visserij, dat onlangs verscheen, staat een fragment over de zeehondenjacht zoals het er zo'n 60 jaar geleden aan toe ging. De boot stoot. Het roer moet worden omgegooid. Daar gaan ze, zegt Hannes. En nu is er jagersverdriet in zijn stem. Vlugger, commandeert hij. Het is een vermakelijk schouwspel. Daar richten één voor één de glimmende lijven der zeehonden zich op. Ze kijken met hun snorrekoppen naar rechts en naar links, waggelen als dronken matrozen naar de zeekant en plompen omlaag in het opschuimende water. Vlugger, commandeert Hannes nog eens. En hij veegt met driftige halen het zweet van zijn gezicht. Hij danst met zijn geweer vooruit door het water. Hij loert naar links en naar rechts. Hij wil schieten, maar wijfelt een seconde te lang. En de zwarte nieuwsgierige kop is alweer weggedoken. En Hannes vloekt dat de hemel ervan kleurt. Om even later weer aan te leggen en er een te blaffen. Een schot fluit door het water.
Ik zie de zwarte kop verdwijnen. Ik zie een zwart lichaam stuiptrekkend, wild en hevig heen en weer slaan. Ik kan zeggen, ik heb ze nog doodgeslagen. Ik wil niet zeggen dat het nou nog moet. Maar in die tijd wel. En ik heb hem aan Karel Liemen nog kunnen verkopen. En dat was de laatste handelaar hier op het eiland. En toen kwam die aangeverij en keuringsvormen en het werd steeds moeilijker. En, maar het moest? Het moest. Wij moesten daar van leven. Ik bedoel, in die tijd dat ik kind was, dat je 18 gulden voor een huidje kreeg. Ja, dat was vrij veel geld. Eike Lettinga heeft samen met zijn vrouw een visserijmuseum op Westerschelling. Hij noemde het naar zijn overgrootvader, Eike van Stien. Dat kan vergaan in één orkaan. Het is toch voor jou dat ik moet varen, moeder de vrouw, voor jou alleen, moeder de vrouw. De vissersvrouwen, ja, dat was armoedroef, dus ze kregen vaak kleren. Dus van een echte klederdracht, vissersklededracht, mag je niet spreken. Tenminste niet wat het jak en het rok betreft. En dan staat op een gegeven ogenblik mevrouw Lettinga op de stoep met een mededeling dat ze van plan is dit tentoonstelling te beginnen, gewijd aan de familie Krul, aan de Helling. En dan word je voor het blok geplaatst. Dan moet je publiceren. In zijn boek Terschelling en de visserij belicht Van Leunen alle soorten visserij die op het eiland zijn bedreven. Maar ook staat hij uitvoerig stil bij de werf waar de houten visserschepen werden gebouwd. In het museum is daar een speciale tentoonstelling aan gewijd. Wij gaan naar zee op hoop van zegen. De schipper wacht, zegt mij. In onze jeugd speelden wij hier veel bij de Helling. En hier ziet u toch een exponent van een stukje Terschellinger geschiedenis wat erg belangrijk is. Met het groeien der jaren kom je tot het besef dat je zo langzamerhand een van de weinige schakels vormt tussen heden en verleden. En dan overvalt je soms ook wel een wat angstig gevoel. Hè? Je hebt de tijd waarin je dingen nog neer kunt schrijven, weer kunt geven, vast kunt leggen voor het nageslacht. Die tijd die is niet zo lang meer en dat is een belangrijke aanleiding geweest. En als de vangst dan goed mag wezen, dan keer ik vrolijk weer uit zee. Dan breng ik... Als kind zijnde hebben wij het wel gezellig ervaren, maar het was puur armoede. En toch zegt u, ik wil het laten zien. Ja. Een beroerde periode toch? Ja, aan de ene kant een beroerde periode, aan de andere kant een hoop voor vrijheid. En je kon staan en gaan waar je wou. Dat was ook een van de belangrijke dingen. Ik denk dat dat ook het sterke punt is. Als visserman ben je vrij. Het is vaak kommer en kwel geweest en vooral tegen de eeuwwisseling nam het aantal behoeftige oudere visserlui hand over hand toe. Je had gelukkig hier ook een Willem Barendsfonds dat steun verleende aan behoeftige gezinnen, maar de zorg was groot. En dat is zo gebleven eigenlijk tot de Eerste Wereldoorlog. Ook al heeft de schelpdierenvisserij hier soelaas geboden, eigenlijk de kurk waarop de zaak is blijven bedrijven. Maar er zijn momenten geweest waarop er over gedacht is om de bedrijfstak hier, de bedrijfstakvisserij, om daar maar een punt achter te zetten. Momenteel is het redelijk voor ons, omdat wij nou op een 1500 kilo in de week zitten. En de prijs is van die aard dat we kunnen ervan leven. We hebben geen duur schip. Ik heb niet zo'n grote onkosten. Mijn onkosten die zijn nou rond de 400 gulden aan gasolie.
En we varen dus wel onder bemand. We varen met 1 man. Ik heb 1 knecht. Maar dan tegenwoordig alles is zo modern, want je hebt een robot aan boord. Daar gaan de garnalen in, het gaat allemaal automatisch. Dus je hebt alles al zo dat je niet... Ja, je maakt een hoop uren als visserman. Maar dat hoort erbij. Hessel Wiegman is een kleinzoon van een Terschellinger visser. Hij is dag in dag uit met zeehonden bezig. Op 28 juli is er een ziek zeehondje op de Vliehorst op Vlieland gevonden. Hessel zorgt ervoor dat het dier zo snel mogelijk in Harlingen komt. Dan kan het naar Pieter Buren. Kijk eens, blind oog helemaal zien. Oh. Ja, mijn opa was ook visser. Ja. Maar hij heeft mij verteld dat hij het niet deed. En ik heb hem maar geloofd natuurlijk. Kun je er iets bij voorstellen? Ja, ja. Ik denk in vroegere tijden was het natuurlijk een arme troef. Het is een verschrikkelijke welkope zaak natuurlijk als jij een zeehond houdt. Ik heb zelf al een levertraan gehad van een zeehond. Iedereen op de schaal die kreeg een levertraan van zeehond. Als de er in de maan zat, dan ging er een schep in. Want niet te pruimen natuurlijk, dan een schep suiker erachteraan, want het was niet in te nemen. Maar ja, dat gebeurde gewoon. De levertjes die werden wel gegeten. Nou ja, en ja, je kreeg er ook geld voor. En onderweg naar Harlingen met het zeehondje van Vlieland. Want hij ziet er niet zo best uit. De hele oog is ontstoken. Annemee, zoals het zeehondje nu heet, maakt het redelijk goed. Ze is nog in quarantaine in het zeehondencentrum. Vroeger gingen de vissers hier op de Schelling, die sloegen ook nog eens een keer zeehonden dood, of ze schoten ze dood. Ja. Heeft u nog last van die zeehond? Nee, ik heb er geen last van. Ze komen naast het schip, dan kunnen ze visje voeren. Maar dan komen ze net bij Pieters Buren weg. Dan zijn ze gewend aan de mensen. Maar het enige waar wij een hekel aan hebben is dat ze overal boeitjes neer gooien. Die mensen moeten die zeehonden met rust laten, doen wij ook. Mooie beelden van Skilge en omjouwing op zee, met zeehoen. Al die beelden hebben apart naam of naam je ik was uit het archief wijzen? Ik wil uit het archief wijzen. Ja, ja. We hadden een keer een stagiaire gehad en die zei ik wil een onderwerp maken over het vangen van een zieke zeehond. Maar dat kun je net plannen. Nee. Nou, dat is ik net slagen, dus toen hebben we hier nu het archief helpen. Ja. En toen koos hij toch nog een beetje een reportage op. Maar later weer op Skilge en wij konden Hessel dus inmiddels. En die zei nou ik vannacht even mij. En toen vonden we de wollingen. Ja, ja. Dus we voor een onderwerp in kwamen we 2 onderwerpen met thuis. Ja, ja. Het vangen van een zieke zeehond. Zo mooi. Ja. Nou, dat weer deze reportage uit 1998 in het programma Gewest Friesland. We zien het weer even.